Dit is De Stem van Schiedam. De rubriek waarin jouw mening centraal staat. Vandaag peilen we je over dit onderwerp. Eigenlijk bijna nooit. Nee. Nee. Ja. Nee. Ik luister zeker radio, ja. Niet veel. Nee, niet meer. Ja, eigenlijk op ons werk zetten we soms de radio aan, maar dat is het. Het staat ergens in de achtergrond en eigenlijk zou ik niet weten waar het over gaat. Hoe komt het eigenlijk? Vindt u het niet interessant? Of? Nou, dat is het ook niet. Ik denk dat je gewoon door Spotify, dat je eigenlijk je keuze naar je eigen smaak maakt en dat de radio eigenlijk niet meer van deze tijd is. Ook vanwege de muziek, maar ik vind af en toe ook wel leuk de interviews die er langskomen. Of het interessante onderwerp, natuurlijk ook het nieuws. Ik vind niet altijd even leuk om te zien wat er gebeurt, maar af en toe wel fijn om te horen wat er gebeurt. Dus ik denk dat ik daarom wel radio luister. Luistert u meestal thuis of in de autoradio? Nou, als ik een auto had, zou ik zeker in de auto luisteren. Die heb ik niet. Dus ja, onderweg, maar ook zeker wel thuis. Ik vind het wel fijn, de radio aan hebben. Omdat ik niet zo vaak daarvoor tijd heb. Ik heb geen auto, dus dan heb ik geen tijd om naar de radio te luisteren. En ja, voor de rest als ik onderweg ben, dan ga ik een filmpje kijken of zo. En als u thuis zit, luistert u dan nooit naar de radio? Nee, ook niet. Nee, wel eens uitzending gemist of dit soort dingen, maar niet de radio. Meestal Radio 5. Vindt u dat radio een uitstervend medium is? Nee, niet echt. Ik heb bij vaak thuis de radio aanstaan. Maar heel veel mensen zeggen dat. Bent u het met die mensen eens? Nee, niet echt. Kijk, het ligt eraan wat je zelf wil. Ik dacht een tijdje van wel, maar af en toe als ik dan weer van alles hoor op de radio, denk ik, ja, die zijn nog echt wel volop bezig om gewoon wel iedereen te trekken om de radio te luisteren. Want ja, je kan natuurlijk tegenwoordig alles wat je wil luisteren. Maar ik denk toch dat radio wel iets juist is, ja, iets persoonlijkers. Dat je gewoon ook nog steeds dingen kan aanvragen of dingen kan winnen op de radio. Dus ja. Nee, ik denk niet dat het zo werkt. Ik geloof niet dat het een het ander vervangt per se. Ja, in mijn geval dan in mijn leven misschien wel. Maar ik denk dat er genoeg mensen zijn die wel nog op verschillende plekken, op hun werk of zo, radio luisteren. Ja, zeker. Ja. Ja. Dus je zou eerder Spotify gaan luisteren dan dat u radio kan luisteren, doordat u je eigen muziekstijlkeuze in kan stellen eigenlijk? Precies. Heb je goed gezegd. Ja. Zou je liever televisie kijken of naar radio kijken? Luisteren bedoel ik. Ik denk toch wel televisie kijken, ja. Hoe komt het volgens u dat radio iets minder interessant voor u is geworden in dat geval? Omdat je dan geen beeld hebt. Het is toch altijd leuker om ook nog iets op een scherm te kunnen zien. Zou u zeggen dat radio ouderwets is geworden? Ja, maar ik denk ook wel dat het altijd populair zal blijven. Want in een auto of zo, als ik een auto zou hebben, zou ik het zeker luisteren. Zou je wel naar festivals van radio gaan, zoals Serious Request? Nee, dat zou ik eigenlijk ook niet snel doen. Ja, ik denk het wel. Het hoeft niet altijd per se met... ik denk dat het wel een goede is, ja. Nee, want de dingen die ze daar draaien, daar kan ik me eigenlijk niet in vinden qua muziek. Dus... Nee, dat is niet mijn pakje aan, zeg maar. Nee, want de dingen die ze daar draaien, daar kan ik me eigenlijk niet in vinden qua muziek. Dus, nee, dat is niet mijn pakje aan, zeg maar. Wat vindt u eigenlijk beter, televisie of radio? Goeie vraag. Ik vind allebei wel erg leuk, eigenlijk. En de radio vind ik leuk, omdat je niet precies, je weet niet wie erachter zit. Maar ik vind het wel leuk dat ze al een soort van toch je wel erbij kunnen betrekken zonder dat je weet wat er allemaal gebeurt. Dus ik denk dat de radio ook wel erg leuk is eigenlijk. Denk dat de radio vroeger beter werd bekeken dan televisie? Misschien wel. Ja. Ja, ik denk het wel. Ik denk ook vooral omdat de radio van tegenwoordig natuurlijk, er gebeurt heel veel. En misschien dat mensen dat niet heel erg fijn vinden. Ja, met tv is natuurlijk ook wel iets wat waar veel gebeurt af en toe. Maar bij radio kan je misschien ook weer switchen tussen de verschillende radiozenders. Als je denkt van ik wil meer muziek luisteren, kan je natuurlijk naar andere gaan. Als je meer wil horen van gesprekken, heb je ook natuurlijk weer heel veel. Je hebt zoveel verschillende soorten radiozenders ook. Dus ik denk dat het wel iets is wat kan blijven.